والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. Beste broeders, ik voel me vereerd dat ik vandaag ben uitgenodigd door mijn Turkse broeders in deze moskee. Mogen Allah Azza wa Jal hun belonen en mogen Allah Azza wa Jal hun zegenen voor al dit goede werk. En ik vraag Allah Azza wa Jal om deze goede daden terug te zien in jullie families en in jullie gezondheid en in jullie toekomstige kinderen en in jullie studie en baan. En wat me gelijk ook opvalt en wat me gelijk ook goed doet, is dat ik een mix zie van nationaliteiten. Ik zie Turkse broeders, maar ik zie ook, alhamdulillah, broeders van andere nationaliteiten en ikzelf ook. En zo is de islam. En islam kent geen onderscheid, behalve met het taqwa, behalve met Gods vrees. De profeet sallallahu alayhi wa sallam zegt: La farqa bayna Arabi aw ajami illa bittaqwa. Er is geen verschil tussen een Arabier en een niet-Arabier, behalve met taqwa, godsvrees. Dit moet je wel even beseffen wanneer de profeet sallallahu alayhi wa sallam dit zegt. De profeet sallallahu alayhi wa sallam is een Arabier en hij komt van Quraysh. Dat zijn de bewoners van Mekka. En Quraysh doen moeilijk, want Quraysh die voelde zich de hoogste van alle Arabieren. Quraysh gaven zelfs niet aan elkaar. Toen Mohammed sallallahu alayhi wa sallam zijn eerste vrouw Khadija ging verloven, Khadija bintu Khuwaylid. Weten jullie wat Khuwaylid zei? Hij zei: en wie is deze weeskind zonder geld, zodat ik aan hem mijn dochter ga geven? Dus zelfs onderling deden ze moeilijk. Laat staan met niet-Arabieren. Laat staan met andere rassen. Maar Mohammed sallallahu alayhi wa sallam heeft dit allemaal verbannen. En het verhaal van Bilal is bekend. Van donkere slaaf naar de muezzin van de profeet sallallahu alayhi wa sallam, naar een van de eerste die het paradijs binnengaat. De profeet sallallahu alayhi wa sallam zei: ja Bilal, bima sabaqtani ila al-jannah. Met wat heb je mij ingehaald naar het paradijs? Hij zei: niks ja Rasulallah, behalve dat ik na elke wudu 2 raka'at bid. Bij de Arabieren vroeger was hij slechts een slaaf die gemarteld werd en geen status had. Bij Mohammed sallallahu alayhi wa sallam werd hij binnen enkele jaren zijn muezzin, zijn vaste muezzin. En de profeet sallallahu alayhi wa sallam zegt zelfs tegen hem: hoe ben jij voor mij in het paradijs gaan? Hoe kan dat, dat iemand voor hem in het paradijs gaat? Hij is Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Even een weetje. De geleerden zeggen dat is net als de koning. Voordat de koning naar binnen gaat, komen toch eerst zijn staf, et cetera, de deur openmaken en de weg vrijmaken. Ze zeggen dat is Bilal, de muezzin, in vergelijking met de profeet sallallahu alayhi wa sallam. Dus de islam kent geen verschil in nationaliteit, of wie jouw vader is, of wat dan ook, et cetera. De islam kent het taqwa, kennis. Met wat wordt iemand uitgekozen als imam? Waarom is hij degene die het gebed leidt? Omdat hij de meeste Koran kent. Tayyip, als er meerdere 4, 5 man zijn die de Koran helemaal kennen, de profeet sallallahu alayhi wa sallam zegt: degene die de meeste verstand heeft van de sunnah, et cetera, et cetera. Dus hetgene wat jou voortrekt op anderen, zijn jouw eigen kwaliteiten. Is jouw eigen kennis en jouw eigen daden. En zo hoort dat te zijn. Niet zoals bij vele mensen vandaag de dag. En daarover zeggen zelfs de Nederlanders in hun spreekwoord: wie geboren is voor een dubbeltje, wordt nooit een kwartje. Dus je blijft altijd op de sociale positie waarop je bent. Bij de profeet sallallahu alayhi wa sallam is dat niet zo. Jouw daden en jouw taqwa, dat zijn degenen die jou opheffen. En dit is eerlijkheid. Je ziet ook dat je hart hier rust bij voelt. Maar wanneer je alleen maar gaat focussen op nationalisme, nee, wij zijn dit en jullie zijn dat, et cetera, dat werkt niet. En diep van binnen weet je ook, dat hoort niet. Dus dit is een van de zaken die de profeet sallallahu alayhi wa sallam ons heeft geleerd. En hiervoor komen wij bij elkaar, ongeacht kleur of nationaliteit of wat dan ook, het oproepen naar Allah en het gedenken van Allah. En het oproepen naar Allah, dat is de beste baan die jij kan hebben. Het uitnodigen naar Allah is het beste wat jij kan doen. En hiervoor zijn alle profeten gezonden. Alle profeten hebben één ding gemeen. En dat is la ilaha illallah. En elke profeet zei tegen zijn volk: Mohammed sallallahu alayhi wa sallam gaat komen.
Elke profeet zei tegen zijn volk, als Mohammed komt, moet je hem volgen. Musa, het staat letterlijk in de Torah. Als jullie Mohammed, Ahmed, zo staat hij letterlijk in de Torah en in de Bijbel. De Bijbel is het Oude Testament, dat is de Torah. En het Nieuwe Testament, dat is het Evangelie, wat aan Isa, alayhi salam, is gegeven. Die zij Jezus noemen. Het staat letterlijk op, Mohammed komt, Ahmed komt, de profeet komt. Als hij komt, volg hem. Dus het belangrijkste is, en voor ons specifiek, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. En hierover wil ik mijn lezing houden vandaag de dag. Een man kwam naar de profeet sallallahu alayhi wa sallam en hij zei, ja rasulallah, wat moet ik bidden? Tab'an, na de tawhid, hij was al moslim. Wanneer hij zegt, ja rasulallah, hij erkent al dat hij een profeet is. Dus automatisch gelooft hij in Allah en herkent hij Mohammed als boodschapper. Hij zei, hoeveel moet ik bidden? Hij zei, 5 keer per dag. Deze Arabi is een Bedouine, een soort van plattelandsbewoner. En die zijn meestal wat directer en wat strakker en wat harder in de omgang. In tegenovergestelde tot stedelingen, et cetera. Ik kan een beetje vergelijken met jongens van de straat die direct zijn. En jongens die altijd op school gestudeerd hebben en altijd door mama en papa beschermd zijn. Die zijn meestal wat zachter in de omgang. Dus deze man, hij zei direct, wat moet ik bidden? Ja, Rasulallah, hoeveel moet ik bidden? Hij zei 5 keer. Deze Bedouine zei, moet ik nog meer dan dat bidden? Hij zei, nee, behalve als jij wil. Hij zei, ik ga niks meer en niks minder bidden. En toen zei hij, vroeg hij over de zakat. En de profeet sallam legde hem de zakat uit. En hij zei, moet ik nog iets meer geven? Hij zei, nee, behalve als jij wil. Hij zei, ik geef niks meer, niks minder. Vasten, Ramadan. Moet ik nog meer doen, ja Rasulallah? Hij zei, nee, behalve als jij wil. Hij zei, ik ga niks meer, niks minder doen. Hajj. Hij zegt, ik ga niks meer, niks minder doen. En hij liep weg. De profeet sallallahu alayhi wa sallam zei, aflaha in sadaq. Als hij de waarheid heeft gesproken, hij gaat deze 5 zuilen van de islam uitvoeren. En hij vermijdt de grote zondes dus, et cetera. Hij maakt geen grote blunders, et cetera. Kennen? Hij is geslaagd. Hij is geslaagd en hij gaat naar het paradijs. Dus beste broeders, waak op jullie 5 zuilen van de islam. Wat er ook gebeurt, welke fout je ook maakt, hoe diep je ook zakt, hoe slecht het ook gaat, hoe hard je ook gaat, wat er ook gebeurt, al vergaat de hele wereld, waak op deze 5 zuilen van de islam. Want dit zijn die bouwstenen. De rest zijn kozijnen, ramen, etc. Als er aan kapot is, kan je hem maken. Als een deur kapot is, kan je hem maken. Je kan 1 nacht met open deuren, et cetera. Maar als die fundamenten, als die pilaren wegvallen, het hele huis stort in. Het hele huis stort in. Als je nog leeft, heb je tijd om te herstellen. En om dat huis opnieuw te bouwen. Maar als je doodgaat, op dat moment, dan ben je zelf ingestort. Of dan ben je gestorven in een ingestort huis. Dus pas daarvoor op, beste broeders en zusters. En we beginnen bij het begin. En de profeet sallallahu alayhi wa sallam noemt niet zomaar de shahadatain als eerste op. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Voor la ilaha illallah zijn jij en ik geschapen. Voor la ilaha illallah is deze hele wereld geschapen. Voor la ilaha illallah bestaat het paradijs en bestaat het hele vuur. Voor la ilaha illallah krijgen jullie en wordt van ons gevraagd. Zonder la ilaha illallah was deze hele wereld niet geschapen. La ilaha illallah, wie bekeert met dit woord, doet er niet meer toe, zijn verleden. La ilaha illallah, gaat degene die hierop sterft, gaat naar het paradijs. Al gaat hij even naar het hele vuur als hij veel zondes heeft. La ilaha illallah is jouw toekomst. En zorg ervoor dat la ilaha illallah datgene is wat jij kan zeggen in jouw graf. Als jij wordt geboren, wat is het eerste wat jouw vader in jouw oor doet? De adhan. Wat hoor je? Ashhadu an la ilaha illallah. En je moet dus leven op la ilaha illallah. En wanneer je sterft, zegt de profeet sallallahu alayhi wa sallam, wiens laatste woorden la ilaha illallah zijn, die gaat naar het paradijs. En wanneer je zit in je graf, en munkar komt, en nakir, 2 engelen, en die vragen jou 3 vragen. De eerste vraag is, men rabbuk. Wie is jouw Heer? En de gelovige die zegt dan, mijn Heer is Allah. En dan vragen ze, wie is jouw
wat is jouw geloof? En de gelovige zegt, mijn geloof is een islam. En dan zeggen zij, wie is deze man die aan jullie gezonden is? En de gelovige die zegt, deze persoon is Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. En dan maken zij de deur van het paradijs open. En dan zeggen ze tegen hem, dit is jouw plek in het paradijs. Dat is niet alles. Ze maken de deur voor hem open voor het hele vuur. En ze zeggen tegen hem, dit zou jouw plek zijn. Als je niet standvastig was op jouw geloof. Want wanneer je ziet wat er anders zou gebeuren, dan pas besef je eigenlijk datgene wat je hebt. En dan zegt hij, ja Rabbi aqim sa'a. O Allah, zorg ervoor dat Yawm al-Qiyamah snel plaatsvindt. Want hij weet dat hij gewonnen heeft. Waarom? Hij is gestorven op La ilaha illallah. De kafir, kansloos. De munafiq, die zegt, ha, ha, ik weet het niet, ik weet het niet. Ik heb de mensen iets horen zeggen en ik zei hetzelfde. Ik heb de mensen iets horen zeggen en ik zei hetzelfde. Dus wees geen moslim omdat je vader toevallig moslim is. En als je vader christen was, dan was je christen. Onderzoek jouw religie. En zoek de feiten op. En leer. En op zijn minst, op zijn minst, op zijn minst. Deze vijf zuilen. En begin met de eerste van de vijf. En dat is ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Nuh alayhi salam werd gestuurd naar zijn volk met maar één opdracht. La ilaha illallah. Lees surat Nuh. Lees inna arsalna Nuhan ila qawmihi. En anzir qawmak. Waarschuw jouw volk. Nuh, we hebben hem gezonden naar zijn volk. Waarschuw jouw volk tegen een zware straf. Hij zei, o mijn volk. Inni lakum. Ik ben voor jullie een oprechte waarschuwer. En u'budullah. Aanbid Allah alleen. Eerste zin die hij zei, aanbid Allah alleen. Dat is de eerste opdracht. Lees de Koran. Begin met surat al-Fatiha. Begin surat al-Baqarah te lezen. Kijk wat is het eerste wat Allah ons vraagt. Eerste wat je zult vinden is, ya ayyuhannas u'budu rabbakum. O jullie die geloven, aanbid jullie Heer alleen. En dit is la ilaha illallah. Wa laqad ba'athna fi kulli ummati rasoola. Elke volk heeft zijn boodschapper gehad. Wat wil deze boodschapper? Wat vraagt hij? En i'budullah, wajtanibut taghut. Aanbid Allah en vermijd datgene wat tegen Allah ingaat. Of het nou een persoon is, of een gedachte, of geld, of wat dan ook. Dus Nuh alayhi salam, 950 jaar nodigt hij hun uit tot la ilaha illallah. Musa, hij komt. Enige waarnaar hij uitnodigt is la ilaha illallah. Musa alayhi salam, hij komt en hij nodigt de farao uit naar la ilaha illallah. Maar de farao was hoogmoedig en hij wou niet accepteren omdat hij dan dacht dat hij zijn rijkdom zou verliezen. Ibrahim alayhi salam, als kleine jongen begon hij al uit te nodigen naar la ilaha illallah. Wat op de waarheid zit ligt. Waarheid is duidelijk voor degene die een schoon geweten heeft. En zoals jullie weten, kinderen liegen niet. Kinderen stellen bepaalde kritische vragen waar je zelf onzeker van wordt. Terwijl ze geen kennis hebben. Maar waar zijn deze kritische vragen vandaan gekomen? Van een schoon, zondeloos hart. Maar pas wanneer ze ouder worden en bepaalde dingen meemaken. Als ze goed zijn, alhamdulillah. En als ze slecht zijn, zie je dat die hart bedekt wordt door zondes. Zondes bedekken onze harten, beste broeders. Waardoor we in het gevaar lopen dat we de waarheid niet meer kunnen herkennen. Dus Ibrahim alayhi salam zegt als een kleine jongen tegen zijn vader. En het verhaal staat uitvoerig in de Koran. Ith qala Ibrahimu li abihi Azar. Ibrahim zei tegen zijn vader, Azar, waarom aanbid je dit soort standbeelden? Waarom aanbid je stenen? Horen niet, luisteren niet, zien niet. Waarom aanbid je hun? En hij bleef met zijn vader proberen. En hij bleef met zijn vader proberen. Hij zegt, ya abati la ta'budi shaytan. Inna shaytana kana lirrahmani asiyya. O mijn vader, o mijn vader, aanbid Satan niet. Aanbid de duivel niet, want de duivel die was ongehoorzaam aan Allah. Allah zei tegen de duivel, doe sujoed voor Adam. De duivel denkt, ik ben van vuur. Adam is van zand. Vuur is sterker dan zand. Waarom moet ik voor hem sujoed
doen. Maar zo werkt dat niet. Of je sterker bent of niet, Allah Azza wa Jal is de allersterkste. En als Allah Azza wa Jal zegt, doe de sujud, dan doe je die sujud. Of dat jou nou goed uitkomt of niet. Hetzelfde met ons. Als het gaat om zakat, als het gaat om gebed, komt even niet uit. Even dit, even dat. Allemaal hebben we daar last van. Of je een baard hebt tot je knieën of niet. Iedereen heeft daar last van, beste broeders. Niet denken dat mensen die er anders uitzien of wat dan ook bepaalde struggles niet hebben. Laat je dat niet wijsmaken. Of nou broeders en zussen. We hebben allemaal dezelfde beproeving. En hoe sterker je bent in je geloof, hoe harder die beproevingen zijn en hoe moeilijk. Net als met handel. Degene die veel geld heeft, neemt meestal grotere risico's. Kan grotere winst pakken en kan ook min 10 of min 10.000 of min 10 miljoen zelfs eindigen. Waarom? Omdat het risico groter was, want hij kon meer. Maar iedereen heeft die struggle, iedereen heeft die beproeving. En iedereen van ons in zijn dagelijks leven heeft momenten gehad. Het gebed kwam even niet uit, die zakat kwam niet uit, Ramadan kwam niet uit, Hajj komt helemaal niet uit. En duur en geen vakantie en weet ik veel wat. Zo maakt de shaitan ons geld. Maar vakantie naar Thailand? Masha'Allah, genoeg jongeren hebben daar geld voor. Maar elke dag, of je outfit, masha'Allah, is al meer dan 5000 euro waard. Je kledingkast is 20.000 euro waard. Niks aan de hand. Maar Hajj, een van de zuilen van de islam, waar is die? Wie weet dat die goede vrouw die jij zoekt, dat die geluk die jij zoekt, dat die rust die jij zoekt, dat je die juist kan vinden, of dat jij die juist kan krijgen van Allah Azza wa Jal, doordat je die Hajj hebt gedaan. Doordat je die extra daad hebt gedaan. Doordat je waakt op je gebeden. De profeet sallallahu alayhi wa sallam zegt bijvoorbeeld over degene die salat al-fajr kan bidden in de moskee. En vooral nu in de winter, alhamdulillah, dit is het perfecte moment om te trainen. Hij is nu pas 7 uur die richting. Hij wordt 5 uur. Nu is het makkelijk om te trainen. Wat zegt de profeet sallallahu alayhi wa sallam over fajr? Wie fajr bidt in gemeenschap, in een moskee dus. Hij zegt, die krijgt de bescherming van Allah. Weet je wat de bescherming is van Allah? De bescherming van Allah betekent dat er misschien op het punt staat om iets te gebeuren, maar doordat in de loog staat, deze man heeft vandaag een fajr gebeden, de engelen beschermen jou, bi'idhnillah. Zoals staat in de hadith, elke mens heeft engelen die hem beschermen. En die houden het kwaad van hem weg. Maar wanneer al qadar komt, wanneer het lot komt, dan gaan die engelen uit de weg. Dus beste broeders, in een land waar het alleen maar bijna draait om kapitalisme, waarin het bijna alleen maar draait om geld en meer en meer en meer, waarin de mensen denken van wie geld heeft, die is succesvol. Hoe hij aan zijn geld is gekomen, halal of haram, dat is een tweede zaak. Probeer anders te zijn. Probeer anders te zijn. Zonder je niet af. Blijf met je mensen. Zonder je niet af. Ga niet alleen achter je computer gekke dingen doen. Want anders eindig je in Syrië en dat soort dingen. Dat is nergens goed voor. En dat is totaal ook niet van de islam. Maar wees anders. Wees het goede voorbeeld. Wees iemand door wie jouw familie, et cetera, meer gaan denken aan Allah. En terug gaan komen naar Allah. Want op het moment dat je anders probeert te zijn, dan komt de duivel probeert jou te duwen richting extremisme. Richting extremisme. De islam zegt niet als broeder zijnde dat je je studie niet moet afmaken en dat je werkloos thuis moet zitten. Werk, studeer, maar zorg ervoor dat het halal is. Geen rente dingen, geen diefstal, geen drugs, etc. En helemaal geen shirk billah. En helemaal geen afgoderij. En daar gaat onze lezing dus om. Dus Nuh alayhi salam kwam om uit te nodigen naar la ilaha illallah. Maar hoe dan? Want Adam was als profeet gestuurd. Adam was als profeet gestuurd naar de aarde. En zijn kinderen hebben dat toch van hun vader. Na Adam waren er 10 eeuwen, 1000 jaar. Ze zouden Allah alleen aanbidden. Maar op een gegeven moment, de bikkelaars van hun en de grote aanbidders, die gingen dood. En die mensen waren verdrietig van, deze man was echt goed. En hij ging altijd bidden, et cetera, et cetera. We missen hem. Toen kwam de shaitaan. En die kan in mensengedaante komen. De duivel kan als mens komen. En hij zei, waarom maken jullie geen afbeeldingen die op hen lijken? En wanneer je naar die afbeelding kijkt, dan, hè, net als wat ze nu doen toch met hun helden.
met hun voetbalhelden en hun politici en hun oorlogshelden, admiraal de Ruiter, Witte de Witte, weet ik veel wie allemaal. Ze maken standbeelden, dat is toch hun trots. Zo zei de shaitaan tegen deze mensen, maak standbeelden van deze goede mensen en dat is jullie trots. En elke keer wanneer jullie kijken, zien jullie dus jullie historie, jullie geschiedenis en dan worden jullie dus gemotiveerd. En dat deden ze en dat ging best goed. Maar toen stierf die generatie uit. Die generatie zou uitsterven en dan komt een nieuwe generatie. En dan komt een nieuwe generatie. En toen kwam de duivel en toen zei hij, weet je waarom deze standbeelden zijn gemaakt? Om te aanbidden. Om te aanbidden. Want jij bent zondig, jij bent niet sterk genoeg, je kan niet direct tot Allah komen, je hebt niet genoeg daden. En die standbeeld is heel goed, dat was een hele goede man en die ziel speelt daar nog ergens en weet ik veel wat allemaal. En hij gaat voor jou vragen aan Allah. Zo heeft de shaitan ons gepakt, stap voor stap. En daarom zegt Allah Azza wa Jal, وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ. Volg de stapjes van de shaitan niet. Shaitan komt niet gelijk. Hij zegt niet gelijk van word kafir. Rustig aan. Hij is toch al in het hele vuur. Zijn eindoordeel is bekend. Jij bent die twijfelgeval, niet hij. En hij heeft alle tijd. Jij leeft 60 jaar en hij heeft duizenden jaren. Dus hij probeert, stap voor stap, probeert hij je af te laten glijden. Totdat hij, tot hij je kan laten eindigen in het hele vuur. Dus pas hiervoor op. Ibrahim alayhi salam als kleine jongen. Ja abati, la ta'budu shaitan. Aanbid de duivel niet. Want de duivel die was ongehoorzaam aan Allah. Ja abati, qad ja'ani min al-ilmi. Ma lam ya'tika, fattabi'ni. Ahdika siratan sawiyya. O mijn vader, ik heb kennis gekregen die jij niet hebt gekregen. Dus volg mij, zodat ik jou naar een rechte pad kan laten leiden. Want hij was een profeet en hij had kennis, hij had bepaalde ingevingen van Allah die de rest niet had. En wat zei zijn vader? Hoogmoedig. Wie is deze kleine jongen? En de vaders hebben dat altijd, besef dat. Hoe goed je ook bent, hoe groot je ook bent, voor je vader blijf je altijd een kleine jongen. Maar pas ervoor op, want dat iemand kleiner is, betekent niet dat hij geen gelijk kan hebben. Maar sta altijd open voor de waarheid. Allah Azza wa Jalla heeft je hersens gegeven. Doe zoveel mogelijk kennis op, zodat je de geur van de waarheid kan herkennen wanneer je het ziet. En zodat je de licht van de waarheid kan herkennen wanneer je het ziet. Wat zei Azam, de vader van Ibrahim? Ibrahim, praat niet meer tegen mij. En neem afstand van mij. En als je zo doorgaat, ik ga je stenigen, et cetera. Ik ga je afmaken, dit, dat. Wat zegt Ibrahim alayhi salam? Zei hij, mijn vader is kafir, billah, en ik ga niet meer met hem praten, en dit en dat. Vandaag de dag, hij speest 20 jaar, hij is één dag moslim, hij wil zijn vader, zijn moeder, zijn hele familie veranderen. Zo werkt dat niet. Kadhalika kuntum min qabl, famanna Allahu alaykum. Zo waren jullie toch ook vroeger? En Allah Azza wa Jalla heeft jullie begunstigd. Dus wees rustig met een ander. Dus wat zei Ibrahim alayhi salam tegen zijn vader? Salam, vrede. Ik ga niet slecht tegenover jou zijn. Toen hij niet wist dat het haram was om vergeving te vragen voor kuffar die zijn overleden, hij vroeg zelfs om vergeving. Totdat hij de kennis had dat dat niet mocht. Dus Ibrahim a.s. zijn hele leven vanaf jongs af aan, la ilaha illallah. Zij gaan feesten, hij als kleine slimme jongen breekt alle standbeelden, behalve eentje. Zij zeggen, wie heeft dit gedaan? Hij zegt, ik weet niet, vraag maar aan die grote die er nog staat. Zij zeiden, hoe kunnen we vragen aan steen? Hij pakt ze. Maar kijk die inleiding die hij heeft gedaan. Kijk die inleiding, stap voor stap die hij heeft gedaan. Slim, subtiel. Vandaag de dag, mensen willen de waarheid stoppen in de mond van mensen als roggebrood. Gewoon droog brood, zonder boter, zonder beleg, zonder niks. Zo werkt dat niet. Als het lukt, alhamdulillah. Maar als het niet lukt, wees subtiel. Net als hoe je moeite doet voor geld, of moeite doet als je wilt trouwen, of moeite doet, etc. Doe ook moeite met het lijden van de mensen. Ibrahim brak al die beelden, behalve eentje. De grootste liet hij. En volgens sommige overleveringen deed hij zelfs die bijl om zijn nek. Hij zegt, vraag aan hem, ik weet het niet. Misschien weet hij het. Misschien kan hij jullie vertellen. Zegt ze, hoe kunnen we nou vragen aan een steen? En toen pakte hij ze. Dit was de juiste timing. En zei, een steen die niet eens kan antwoorden. Die jullie niet eens kan horen. Die jullie niet eens kan zien, et cetera. Hoe kunnen jullie hem aanbidden? En zoals staat in de Koran, faraja'u ila anfusihim. Of zoals Allah Azza wa Jalla zegt, ze waren stil en ze keerden terug naar hunzelf. En ze zeiden tegen elkaar, jullie weten dat jullie fout zitten. Jullie weten dat jullie fout zitten. Maar toch gingen ze door en gingen ze Ibrahim veranderen. Verbranden, wouden ze hem verbranden in de kuil. Dus het feit dat iemand niet van jou accepteert, betekent niet dat hij niet weet dat jij op de waarheid zit. Het enige wat jij moet blijven doen is doorgaan.
Allah Azza wa Jal vraagt niet van jou dat mensen geleid worden. Dat jij mensen gaat leiden. Dat is aan Allah. Zelfs Mohammed sallallahu alayhi wa sallam kon zijn oom niet leiden. Terwijl zijn oom gewoon gedichten schrijft. En hij zegt, ik weet dat Mohammed gelijk heeft. Maar mijn stam. Gaan we weer terug naar die nationalisme van die Arabieren. Die sommigen van ons vandaag de dag hebben. Of je nou Rifis Berbers bent zoals ik. Of dat je nou Turks bent. Of Koerds. Of Nederlands. Of wat dan ook. Allah azza wa jalla heeft daar rekening mee gehouden. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ إِلَّا بِلِسَانِ قَوْمِهِ. Elke profeet is uit hun... Of uit zijn eigen stam gekomen. Zodat ze niet kunnen zeggen wie is deze vreemdeling. Snap je? Daarom heeft ook elke persoon die geleid wordt door Allah de verplichting om eerst met zijn eigen mensen bezig te zijn. En het meest met hun. Want die accepteren van jou. Wanneer jouw familie van jou weet thuis. Dat jij alhamdulillah altijd je ouders helpt. En de eerste bent als er een auto gerepareerd moet worden. Als je zus gebracht moet worden naar de airport, et cetera. Je bent altijd actief. Niet je slaapt tot 2 uur 's middags en dan word je wakker en zeg je haram, bid'a, dit, dat. Zo werkt dat niet. Maar als je altijd haantje voorste bent in het verspreiden van goedheid. Dan gaan ze van jou de waarheid accepteren. En wanneer jij dan zegt van die geleerde spreekt de waarheid. Dan accepteer je dat, dan accepteren ze dat dan van jou ook. En worden ze geleid. Door jouw houding. En daarom de profeten, behalve Isa alayhi salam, werden gestuurd op hun 40ste. Ze hadden al een hele geschiedenis achter de rug. Deze mensen wisten, deze man is al 40 jaar. Mohammed sallallahu alayhi wa sallam heeft nog nooit gelogen. In die tijd hadden ze geen banken. Hun bank was Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Wie op reis gaat en bang is voor zijn goud en zijn zilver of wat dan ook, legt het bij Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Zijn bijnaam was As-Sadiq al-Amin. As-Sadiq al-Amin. De waarheidssprekende, de betrouwbare. Wat wou deze waarheidssprekende, betrouwbare van ons? Hij zegt op een gegeven moment, hij wordt profeet. Hij zegt, قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا. Ik vraag geen geld. طيب, wat wil je dan, ja Mohammed? Wat wil je van ons, ja Mohammed? Hij zegt, قُلُوا لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ تُفْلِحُوا. Zeg, لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ en jullie zullen winnen. Eén woord. Dat is wat elke profeet wou van zijn volk. En dat is wat elke moslim wil van de mensheid. En dat is wat wij naar moeten oproepen. En dat is het eerste waarmee onze geloof begint. En waarmee onze geloof eindigt, beste broeders. La ilaha illallah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizq. Wa ma uridu an yut'imun. Inna allaha huwa razzaqu dhul quwwati al-matin. Zegt Allah Azza wa Jal in surat Al-Dhariyat. Ik heb de mensen en de djinn, zelfs de demonen, zelfs de duivels en de moslim demonen. Want je hebt duivels, dat zijn die kuffar, de slechterikken, maar je hebt ook gewoon goede demonen. Hij zegt, ik heb hun en de mensen slechts geschapen, waarom? Om mij te aanbidden. Dit is la ilaha illallah. Ma uridu minhum min rizq. Ik wil geen geld, ik wil niks van hun. Allah Azza wa Jalla is ghani. Hij is de rijkste subhanahu wa ta'ala. Wa ma uridu an yut'imun. Ik wil ook niet dat ze mij voeden. Hij heeft dat niet nodig, subhanahu wa ta'ala. Hij is al-hayyul qayyum. Inna Allah huwa razzaq dhul quwwati al-matin. Allah is degene die voorziet. Hij is degene die geeft en hij is de allersterkste. Hierin zit een signaal. O jij die succesvol wil zijn. O jij die geld wil maken. O jij die kracht wil. O jij die geluk wil. Aanbid Allah zoals hij van je vraagt. En hij zal je alles geven wat jij vraagt. En als hij jou iets niet heeft gegeven wat jij wel gevraagd hebt. Weet dat dit niet goed voor jou is. Of weet dat dit niet het moment is. Of weet dat Allah Azza wa Jal dit niet voor jou wil. Zodat je in het hiernamaals meer zou krijgen. Want hij weet dat als hij jou dit zou geven, het zou slecht met jou zijn. Of als hij jou rijk zou maken, of krachtig, of machtig, of wat dan ook. Jij zou een magneet hebben voor slechte mensen, waardoor je zou afdwalen. Allah Azza wa Jal heeft dat voor jou geregeld, jij weet niet. Maar waarom? Omdat jij hem alleen hebt aanbeden. De profeet sallallahu alayhi wa sallam zegt, Nahnu ma'ashir al-anbiya, ikhwatu allat. Abuna wahid, wa ummahatuna shatta. Ik en de profeten, Musa, Isa, Dawood, Suleiman, Lot, etcetera, wij zijn halfbroers. Wij zijn halfbroers. Waarom? Welke van de twee ouders is hetzelfde? Hij zegt, onze vader is één en onze moeders verschillen. Onze vader is één, onze aqida is één, de hoofdboodschap is één. La ilaha illallah. Maar de moeders verschillen. Deze bid dhuhr 4 raka'at en deze bid zo en deze bid zo. Wij vasten Ramadan,
vasten bij bijvoorbeeld Benu Israël in de tijd van Isa. En Zakaria was bijvoorbeeld door niet te trouwen. Vasten betekent onthouden. Je onthoudt jezelf van voedsel. Profeet Zakaria en andere profeten onthielden zichzelf van praten. Dat is ook een vorm van vasten. Dit is die moeders die verschillend zijn. Maar de essentie is één. La ilaha illallah. Kijk maar naar Isa alayhi salam. Nooit heeft hij gezegd, ik ben de zoon van Allah of jullie moeten mij aanbidden. Lees zelfs die Bijbel die nu verdraaid is, die nu verpest is, die nu veranderd is door hun geleerden voor geld. Want die geleerden willen aflaten. Als je nu als christen, katholiek, berouw wil tonen, je bent slecht geweest. Je kan niet direct naar Allah, nee, je moet naar die priester. En dan moet je een envelop met geld in de brievenbus stoppen. En ja, Allah, bismillah, je bent vergeven. Als ik geen geld heb, als je geld hebt, word je vergeven. Dat werkt niet. Maar dit is die verdraaiing. Zo hebben ze hun religie verdraaid. En zo wij ook. Moet oppassen, want in de moslimkringen zijn er ook mensen die misbruik willen maken van de islam. Zoals die extremisme die jullie allemaal kennen. En iedereen die je geld vraagt. Een geleerde vraagt geen geld. Een geleerde is juist iemand die geen geld wil, maar alleen het goede voor jou wil. Profeet Zakaria was een timmerman. Profeet Mohammed sallallahu alayhi wa sallam was een schapenherder. De sahaba deden handel en ze zouden werken, et cetera. Niemand vroeg 1 cent voor een Koran. Dat bestond niet toen. Dat bestond niet toen. Dat je huurkosten hebt, dat je bepaalde kosten moet maken, geen probleem. Maar dat je rijk wil worden op de rug van de islam, dat werkt niet. Dus als jullie dit soort mensen zien, en je hebt er veel van, ook in Nederland. MashaAllah, 900 euro per cursus, 200 euro, et cetera. Weet dat dit ver weg is van de islam. Kosten moeten gedekt worden, maar winst, beste broeder, open je een winkel. Open je een eetzaak, ga je werken of wat dan ook. Want ik gun jou het paradijs. Ik gun jou het paradijs, het hoogste wat er bestaat. Hoezo zou ik dan wat iets van het laagste wat bestaat van de dunya willen nemen? Dus dit was de oproep van Mohammed sallallahu alayhi wa sallam en de oproep van Isa. Nergens in de Bijbel staat dat hij God is of aanbidt mij. Enige vers die ze vinden in de Bijbel is dat ze zeggen dat Jezus zei, niemand komt tot God behalve via mij. Maar dat betekent niet dat hij een God is. Dat betekent dat je moet zeggen, als christen zijnde, ashhadu an la ilaha illallah, wa ashhadu anna Isa Rasulullah. Want als je niet gelooft in Jezus, maar wel in Allah, dan ben je geen christen. In die tijd was je geen moslim. En zelfs vandaag de dag, als je niet gelooft in Isa en Jezus, ben je geen moslim. Wij zeggen toch ook, niemand komt tot Allah behalve via Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Kan je moslim zijn zonder in Mohammed te geloven? Is onmogelijk. Maar betekent dat je Mohammed sallallahu alayhi wa sallam moet aanbidden? Zeker niet. En daarom zei de profeet sallallahu alayhi wa sallam ook, en dit is heel belangrijk om te weten, overdrijf niet in mij zoals de christenen hebben overdreven in Isa ibn Maryam. Innama ana abdullah wa rasuluh. Ik ben slechts de dienaar van Allah en de boodschapper. De profeet sallallahu alayhi wa sallam was eenvoudig. Een vreemdeling komt naar de moskee, hij ziet de profeet en de sahaba. Hij zegt, wie van jullie is Mohammed? Hij kon de leider niet herkennen. Waarom? De leider is één man van zijn volk. Simpel, humble, eenvoudig. Hij heeft het niet nodig om trots te zijn. Jibril die kwam naar Mohammed sallallahu alayhi wa sallam en hij zei, ja Mohammed, Allah zegt, kies. Wil je een koning zijn die voor altijd leeft, of wil je een dienaar zijn van een boodschapper van Allah? Mohammed keek naar Jibril van, moeilijk vraag. Jibril zei, ja Mohammed, tawada li rabbik. Ja Mohammed, stel jezelf nederig op tegenover je Heer. En hij zei, bel abden Rasoola, ik wil een dienaar, simpele dienaar zijn. Elke profeet op zijn sterfbed heeft de keuze gekregen. Wil je voor altijd leven tot aan de dag des oordeels, of wil je terug naar Allah? En Mohammed sallallahu alayhi wa sallam zei op zijn sterfbed, bel rafiq al-a'la, bel rafiq al-a'la. De hoogste vriend, de hoogstegene met wie ik kan zijn. En dat is Allah azza wa jal. Dus de oproep van alle profeten en onze oproep moet zijn tot Allah azza wa jal. Quraysh ging klagen bij Abu Talib. Jouw neefje heeft ons gek gemaakt. Jouw neefje heeft ons gestoord. Elke keer wil hij iets, et cetera, et cetera, et cetera. Abu Talib ging naar Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. En hij zei, o zoon van mijn broer. Ibn Akhi, mijn neefje. Kleine neefje. Jouw volk, jouw stam klagen over jou. Yani, hè? Wat is de oplossing? Tot wanneer gaan we zo door? Hij zei, ja am, ik wil maar één woord van hem. Ja am, ik wil maar oom en oom. Ik wil maar één zinnetje van hun, dat maar klaar. Zijn we uitgesproken. Abu Lahab zegt, één woordje, je krijgt er 10.
Hij zegt, la ilaha illallah. Zeg dat je niks of niemand mag aanbidden behalve Allah. Abu Lahab zegt, deze krijg je niet. Deze krijg je niet. Je kan alle woorden krijgen behalve deze. Waarom? Hun wisten wat la ilaha illallah betekent. Hun weten als je zegt la ilaha illallah, klaar, die standbeelden moeten kapot. Je mag niemand aanbidden behalve Allah Azza wa Jal. Ze kunnen geen geld meer verdienen. Ze kunnen geen mensen meer oplichten. Ze kunnen geen zina meer plegen. Ze kunnen geen wegen meer roven. Ze kunnen geen mensen zomaar tot slaaf maken. Mensen mishandelen. Doen wat ze willen. Want als je gelooft in Allah en als je dat erkent, alles wordt eerlijk. En eerlijk, daar hebben vooral de zwakkere mensen wat aan. De rijke mensen hebben daar niks aan. Ik las vandaag in de krant dat 2000 miljonairs bij elkaar, of alle miljardairs, excuses in de wereld, 2000 nog wat miljardairs, die hebben meer dan 60% van de wereldbevolking. Stel je voor dat deze miljardairs hun zakat zouden geven. Hoeveel problemen waren dan niet opgelost? Maar dit willen zij niet. Zij willen rentesystemen waarmee de rijken alleen maar rijker worden en de armen worden alleen maar armer. Hoe wordt dit opgelost? Hoe wordt dit soort problemen opgelost? Door terug te keren naar Allah. En dat is onmogelijk zonder la ilaha illallah. En de Arabieren wisten dit. In de Koran staat dat de volk van Lot zei, aja'ala al-alihatu ilaha wahida. Inna hadha shay'un ujab. Hebben de goden besloten dat er maar één God is? Dit is iets raars. Waarom? Want zij wisten wat la ilaha illallah betekent. Zij weten la ilaha illallah betekent geen graven aanbidden. Geen awliya of wat dan ook aanbidden en vragen terwijl ze al dood zijn. Zij weten dat de shirk verboden is. En de shirk is wijd verspreid in deze umma. Zelfs zweren, je mag alleen bij Allah zweren. Wallah, billah, tallah. En zelfs niet te vaak en ook niet onnodig. En laat staan, niet als je gaat liegen. Maar heel veel mensen zweren zonder dat ze het doorhebben bij iemand anders dan Allah. Op mijn vaders moeder is dood. Mijn moeder mag doodvallen als dit. Et cetera. Zweren bij je moeder, bij je vader is allemaal shirk. En ook zo, dat amuletten en die blauwe dinges, et cetera. Dat is allemaal, gaat tegen la ilaha illallah in. Want la ilaha illallah betekent dat we maar één iemand aanbidden. Behalve Allah Azza wa Jal. Wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Dat betekent dat we de sunnah van de profeet sallallahu alayhi wa sallam volgen. En dat is wat Abu Hanifa en Nu'man ibn Thabit radiyallahu anhu deed. En dit is wat al-imam Malik deed. En dit is wat al-imam al-Shafi'i deed. En dit is wat al-imam Ahmed ibn Hanbal deed. En dit is wat alle geleerden hebben gedaan. Zij nemen direct van de sunnah van de profeet sallallahu alayhi wasallam. Dit is ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Jouw religie moet te herleiden zijn vanuit de boeken. Als jij iets doet, wel of niet, de profeet sallallahu alayhi wasallam moet dat gedaan hebben als het gaat om de dien, als het gaat om bidden, etc. Maar wat betreft geld of apparaten of wat dan ook, doe wat jij wil zolang het halal is. En ashhadu anna Muhammad Rasulullah betekent dus dat je de sunnah van de profeet sallallahu alayhi wasallam volgt. En dit is wat de profeet sallallahu alayhi wasallam ons adviseerde in een bekende hadith. En hiermee sluit ik af. De vriend van de profeet sallallahu alayhi wasallam, al-Irbad ibn Sariyah, die zei, wa'adana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam maw'idatan, wajilat minha al-qulub, wa zarafat minha al-uyun. De profeet sallallahu alayhi wasallam ging ons op een dag preken en vermanen en toespreken. Het was zo sterk, de ogen zouden huilen en de harten zouden beven. En het was meer dan normaal. Zij zeiden, ya Rasulallah, kannaha maw'idatu muwaddi'. Alsof het een advies is van iemand die afscheid gaat nemen. Ken je dat wanneer iemand op zijn sterfbed is en de belangrijkste woorden zegt tegen zijn kinderen, et cetera. Zo'n speech was het. Zo'n toespraak was het. Fa'ausina, vraag, geef ons advies. Dus zij zegt nu tegen de profeet sallallahu alayhi wa sallam, het voelt alsof je ons gaat verlaten. Dus geef ons advies. Dus wat gaat de profeet sallallahu alayhi wa sallam nu zeggen? Belangrijkste wat er bestaat. Wat zei de profeet sallallahu alayhi wa sallam? Alaykum bi sunnati, usikum bi taqwallah. Allereerst het vrezen van Allah Azza wa Jal. Diep in jouw hart weet jij wat vindt Allah Azza wa Jal goed en wat vindt hij niet goed. Die hoofdlijnen zijn duidelijk. Tuurlijk zijn er bepaalde details die je niet weet, waarover je kennis moet opdoen. Maar iedereen weet, als ik die oude buurvrouw niet help, dan ben ik niet goed bezig. Als ik me niet goed ben tegen mijn familie, als ik de armen niet help zoveel kan. Iedereen heeft een bepaalde kompas. En weet, daarom zegt de profeet, istafti qalbak, walau aftaka an-nas. Vraag jouw hart
al zeggen mensen bepaalde dingen tegen jou. Dit gaat om die grote, duidelijke zaken. Iedereen weet, je mag mensen geen geweld, onrecht aandoen, et cetera. Usikum bitaqwa Allah, het vrezen van Allah. Wassam' wa ta'a wa in ta'ammara alaykum abd. Luisteren en gehoorzamen naar de leider, al is de leider een slaaf. Waarom? Omdat de umma wordt gebroken door opsplitsing. Zoals je ziet vandaag de dag. Mensen, niet-moslims, zijn bezig met ontwikkelingen, et cetera. En wij zijn bezig met elkaar. Hiërarchie is nodig. Of je bepaalde dingen leuk vindt of niet, je moet kijken naar het grote belang. Net als, en dat zie je ook bij onze Turkse broeders. Omdat die zo sterk bij elkaar samen zijn, om wat voor reden dan ook, zie je dat ze gehaat worden. En zie je dat ze hun proberen te destabiliseren. Als het aan hun lag, was Turkije verdeeld in 4 stukken. En als het aan hun lag, was Marokko verdeeld in 3 stukken. Rivies boven, in het midden Arabieren en in het zuiden Sahara. En Turkije ook, yalla, verdelen in 4 stukken, et cetera. Wat is het doel hierachter? Moslims blijven altijd zwak. En de rest wordt sterker. En laat je daar niet toe leiden. Zolang we mogen bidden, zegt de profeet Sallam, bewaar de rust. Zolang de leider jullie laat bidden. Dat staat letterlijk in Sahih Muslim. Dus dit was het advies van de profeet Sallam. En luister en gehoorzaam. Zodat er rust blijft. Want met rust kan je werken. Met rust komen we bij elkaar zitten. En kunnen we praten over Allah. Maar als je niet eens naar de markt kan lopen. En veilig een brood kan halen. Dan heb je geen tijd voor kennis. Je kan niet eens brood vinden. Dus rust. En orde en veiligheid is het belangrijkste wat er bestaat. Zeker met taqwallah wa sam'u ta'a wa in ta'amara alaykum ab. Fa'innahu man ya'ish minkum fa'sayra ikhtilafan kathira. Wie na mij gaat leven, gaat veel opsplitsing zien. Veel ruzies. Deze zegt ik ben op de sunnah. Deze zegt nee, jij bent niet op de sunnah. Ik ben op de sunnah. Deze zegt shia. Deze zegt... Tijp, wat moeten we doen? Profeet Sassim geeft gelijk oplossing. De profeet Sassim is net als onze vader. Hij heeft ons zelfs geleerd hoe we naar de wc moeten gaan. Toen jij klein was, heeft je vader je geleerd hoe je bepaalde dingen moest doen. Zo is de profeet Sallam nog beter. Hij heeft ons geleerd en hij heeft ons de uitweg gegeven. Maar wij luisteren niet. En wij willen niet horen en wij willen niet onderzoeken. De profeet Sallam zegt, alaykum bi sunnati. Wa sunnati al-khulafa al-rashidin al-mahdiyina min ba'di. Addu alayha bin nawajid. Volg mijn sunnah. En de sunnah van de rechtgeleide khulafa. Abu Bakr radiyallahu anhu. Umar ibn al-Khattab. Uthman ibn Affan, Ali radiyallahu anhu, uddu alayha bin nawajid. Bijt erop met je achterste kiezen. Niet eens met je voortanden, maar met je achterste kiezen. Eerst moeten alle tanden breken, dan pas gaat de taal eruit. Yani, bijt erop. Wa iyyakum wa muhdathat al-umur. Pas op zaken die toegevoegd zijn aan de religie en onze religie willen verdraaien. Dus doe kennis op, beste broeders, zodat Allah azawajal ons en jullie mag leiden. En vergeet nooit het belangrijkste en waarvoor wij zijn geschapen is ashhadu an la ilaha illallah. Mogen Allah azawajal ons hierop laten sterven. En mogen Allah azawajal, net zoals hij ons vandaag heeft laten bijeenkomen ongepland in deze plek, dat hij ons bij elkaar laat komen in het paradijs. Alles wat ik juist en goed heb gezegd is slechts door het succes van Allah alleen. En alles wat ik fout heb gezegd komt van mijzelf en van de shaitaan. En Allah en zijn profeet Mohammed sallallahu alayhi wa sallam zijn hier vrij van. Mogen Allah azawajal deze moskee zegenen. Mogen Allah azawajal deze broeders zegenen. En mogen Allah azawajal ons en jullie succesvol laten zijn op de sunnah. En ons onze dien niet laten vergeten in dit soort landen. En onze dunya ook niet, zolang het halal is. Rabbana atina fi dunya hasana. Wa fil akhirati hasana. Wa qina azab an-nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al-mursaleen. Walhamdulillahi rabbil alameen. Geloof ik, als er vragen zijn, kan je stoppen. U zei net dat Ibrahim Alayhi Salam dua deed voor zijn vader. Personen die geen moslim waren? Ja, zijn vader alleen. Maar mag jij als mens zijnde, zeg maar, dua doen voor niet gelovigen? Als ze leven, mag je dat doen. Zolang ze nog leven, mag je dat doen. Mogen Allah jou leiden, mogen Allah jou genezen, et cetera. Als je een oude omaatje deed, mag je dan zeggen, gewoon een helpbaar bij. Ja, ja, je mag ook te gaan zeggen, ik hoop dat het goed met u gaat. Ik hoop dat God u zegent. Weet u wie God is? Dat is Allah. Dat mag allemaal, geen probleem. Zolang ze leven mag je... Salaam wa rahmatullah. Heeft iemand op weg geparkeerd? De linkerkant. Ja. Ik ben zonder haar. Ze zijn bezig met zijn delen, dus... Andere vragen? Dus zolang ze leven mag je elke dua doen.
Maar wanneer ze zijn overleden, mag je geen dua doen dat ze vergeven worden, want ze zijn helaas op ongeloof overleden. Dus zolang ze leven, grijp je kans. Vooral die oude mensen, broeders, zijn eenzaam. 1 miljoen mensen in Nederland zijn eenzaam. 1 miljoen mensen slikken antidepressiva. Zorg voor die mensen, beste broeders. Want als één van hun door jou geleid wordt, dan is jouw beloning heel groot bij Allah Azza wa Jal. En Allah gaat ons vragen over onze buren. Onze niet-moslimburen, vooral die oude mensen, et cetera. Waarom hebben jullie hun niet geholpen? Waarom hebben jullie hun niet bij gestaan? Nou. U zei dat alle profeten pas na hun 40ste profeet zijn geworden, behalve Isa. Nou. Hoezo is dat zo? Ze zeggen dat op jouw 40ste jouw hersenen compleet zijn. Dus lange weg te gaan nog voor de meeste van ons. Dus doel is te gaan studeren. Jouw lichaam is compleet of op zijn sterkst op je 33ste. Daarom wanneer inshallah de moslims het paradijs ingaan, mogen Allah ons en jullie daartoe laten behoren. Die komen op de lengte van Adam, de schoonheid van Jozef, zeggen ze. En op de leeftijd van Adam, 33 jaar. De meest complete leeftijd. Maar jouw verstand is compleet op je 40ste. En daarom is een ayah in de Koran, hatta idha balaga, even uit mijn hoofd, Rushdahu wa balaga 40 sana. Dat staat letterlijk in de Koran. En wanneer hij dus zijn verstand heeft bereikt compleet en 40 jaar heeft bereikt. Dus pas op je 40ste is je verstand helemaal compleet. En dat weet je ook toen je 17 was of 10 was, zag je bepaalde dingen niet. Toen je 20 was, toen je 17 was en nu ben je 27 of 25, zag je bepaalde dingen niet. Zo blijft dat doorgaan. En op je 40ste, inshallah, is je verstand compleet. En daarom zijn alle profeten gestuurd, zeggen ze, op hun 40ste. Behalve Isa. En die is ook vroeg opgeheven naar Allah Azza wa Jal. Geen andere vragen? Hallo, smart. Jongens, we zitten daar wat eten en drinken. Kun je gewoon gerust pakken. Mogen ze nog één vraag stellen? Hebben, of bent u nog? Inshallah nog even. Ja, dus tijdens het eten zullen ze misschien even... Even loskomen. Subhanak Allah, bihamdik, shahadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Nee, we zijn hier, maar ik bedoel, we zijn als het is. Ik leg het hier naar, als je haast heeft, moet je gaan. Nee, inshallah, ik heb niet veel haast. Oké, nee, dat kun je het op de baak hier. Hoe? Op die baak hier. Eigenlijk is het met een Q, toch? Normaal gesproken Arabisch. Ja.